De meeste mensen zijn blij als de ziekenwagen, de brandweer of die ambulance eraan komt. Maar u bent er niet altijd blij mee. Nee, dat klopt. En met name 's nachts. Ik ben natuurlijk wel blij mee op het moment dat er een noodsituatie is, dat mensen dan geholpen worden en zo snel mogelijk. Maar 's nachts vraag ik me wel eens af of het altijd nodig is om hem aan te zetten, want de wegen zijn leeg. En je haalt daar toch mee mensen mee uit hun slaap. Dus uw vraag is... Is er beleid op het aanzetten van sirenes door de hulpdiensten, met name 's nachts? En wordt dat ook gecontroleerd? Is er nou beleid of gebeurt het ook, het bekende verhaal in Amsterdam natuurlijk, dat de lumpia warm op het politiebureau moet komen, zou ik maar zeggen. Dat ze dus als van die Chinezen even de sirene aanzetten, zodat ze geen koude hap in de buik krijgen. Nee, dat hoor je natuurlijk vaak. Dat is dus niet zo. Er is wel degelijk beleid. Op het moment dat er een melding binnenkomt, dan wordt door de verpleegkundig centralisten bij ons, wordt afgewogen, is dit nu een situatie waarin toeters en bellen gebruikt mogen worden? Het is natuurlijk wel zo dat op het moment dat er iemand achterin de ambulance ligt, dan kun je als meldkamer niet meer precies zien hoe het met die persoon is. Gaat het met die persoon heel beroerd, dan is het natuurlijk een beslissing van de ploeg die op dat moment bezig is. We gaan nu snel naar het ziekenhuis. We gaan nu de sirenes aanzetten. Maar die wordt wel gemeld aan de meldkamer. Dus ik denk dat juist die samenwerking met die nood- en hulpdiensten op het moment dat ze met zwaarlicht en sirene door die stad heen gaan. Want we vergeten wat voor risico's de mensen zelf natuurlijk aan het lopen zijn. We vergeten ook dat er regelmatig ook nog ongelukken gebeuren met die zwaarlicht en sirene. Dat is vaak niet te wijten aan de hulpdiensten, maar toch aan onoplettende burgers die ermee te maken hebben. En wat je tegenwoordig heel veel ziet met de oortelefoons of de dreunende bassen in de auto's. Niet aan de voorkant.